In het Wetterskip zijn we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. Wetterskip Friesland is het oudste bestuursorgaan van Friesland. We binnen hier al heel lang dwaande met wetter. Vorige week hebben we gezien dat er een protte wetterbergingsgebieden bijkomen om kleer te wijzen van meer Rijn en hegere zeespiegel. Maar wat docht het Wetterskip als de dieken brekken? Of bij orencalamiteiten met wetter? Er is een explosie geweest in de machinekamer van het schip Noorderkroon. 33 opvarenden. En wat kind er beter bij de aanpak van de droogte van deze simmer? En dan is het de vraag van wie krijgt nu welk water. Dus ja, dat is nog wel een leerpunt. De droogte zet terug en er wordt besloten om 600 kilometer om polderdieken te onderzoeken op Skworn. Wij zijn vandaag begonnen met de inspectie van 600 kilometer regionale keringen in Friesland. En die 600 kilometer die liggen in gebieden met een veenondergrond. Door de aanhoudende droogte kunnen er scheuren ontstaan in die waterkeringen. En als het dwarsscheuren zijn, dan kan er water vanuit de boezem, de polder instromen door de waterkering heen. Nou, dat willen we niet. En we willen zo snel mogelijk, als dat voorkomt, ontdekken. Zodat we noodreparaties kunnen uitvoeren. We rennen maar de benenwagen, rennen we hele stuk nauw. En dan zien we links en rechts om ons heen. En we hebben een iPad bij ons waar we op registreren wat we joggen en wat we gaan hebben. Ja, die prikstok die prik ik her en der in. Als ik denk ik joggen scoor, dan prik ik hem naar beneden. Om te zien als er modder aan kleven bloedt, dan weet ik dat er nog vocht in de kade zit. Als het veen opdroegt, dan wordt het poeier en dan heeft het niks te houden. Klaas Breidsma went achter de dik en is nog net benauwd. Ik broek het lang hier al meer dan 30 jaar. Ja. Nooit meer aan. Nou ja, ik heb verzend, het pijl is gewoon onder het maaiveld hier, van dit land. Maar Swenten bij Hegewerk wil nog wel eens aan de kap van de polderdiek staan. Dus dan zou de hele polder eronder in. Inclusief uw huis. Hierlien is het wetterpeil drastisch omleeggang in de polder. Boer Breidsma zijn hoes die op houten pjellen en kreeg compensatie. Ja, toen woonde ze al naar Van Dergen onder. Zei ik, nou ja, jou mij het hield maar, dan bouw ik wel nee. Dat voelt trouwens net daar. Maar dan ga ik het hoes op 0,5 krijg ik die dikken zet. Ik denk, als het ooit rijdt. Zo 18 jaar wie die dikken dan niet op heen. Toen rond je wat doorheen. Ja. Dan heb je lang weer wat blanker. Dat rond er hem alle buiten heen. Dus dat is al, nou, als er wat gebeurt, ja dan zitten we eronder. Ja. Het NOS-journaal is direct en die hier dat de dik te keel meent is. Wat zei je? Het waterschap vond het te kaal worden. Te kaal worden? Te kaal. Moet te kaal worden? Het gras op de dijken. Ja, maar ik heb het gemaaid. Ja, maar wat wil je? Ja, ik geef het maar door. Je zegt van, nou het is te keel. Maar ik heb het meent en nou is het greener. Echt weer. Ik heb wel gewoon, dat is helemaal red. Maar nou is het toch wel greener doorheen. En dan komt dat het keel is. Ja, dan kunnen we discussiëren. Maar dat is altijd een discussie tussen het Wetterskip en de gebroeker. Ja. Nee, maar vies toen net dan, dat het wat greener uit slaat. En ik heb wel, jongen, daar is volle, dat ik jeder meent. Nou, dat is volle minder. Ja. Ja. En nou ja, je just hier ook wel plaak. Maar goed, alleen nog wij als Wetterskip zijn dus ook iets van als er een beetje meer gas op zit, dan heeft de zinnen minder invloed op een veen wat eronder zit. Ja. Dat is eigenlijk het idee. Het is geen breaking news. Het is meer omdat we de droogte al een paar weken volgen natuurlijk in het nieuws en dat nog wel een tijdje door zal gaan, is dit weer een update wat betreft de droogte. Ja. Het niveauverschil tussen de Friese boezem en het water in de polder is ongeveer 1 meter. Ongeveer 40, 50 centimeter water zou er dan op het land kunnen gaan komen. Dat klopt. Ja, als water gaat lopen, gaat stromen, dan zal dat scheurtje een scheur kunnen worden, of een geul. Ja, dat wil je dus juist voor zijn. Maar wat gebeurt er als er dan toch een dik trobrekt? Wetterskip Friesland had een eigen crisisorganisatie. Die bestond ongeveer uit 50 personen. Die hadden naast hun reguliere werkzaamheden een taak in de crisisorganisatie. En zodra het echt misgaat, is maar... Ja, dan worden zij actief in de incidenten en dan gaan ze dingen aan. Bert Steeman en Michiel Bootsma zitten even voor u in de crisisruimte. Daar hebben ze een nieuw systeem, 3DI, waarmee ze rampen simuleren kunnen. Ik werk als hydroloog bij het Wetterskip. En ik zorg ervoor dat de berekeningen technisch inhoudelijk goed op orde binnen. En ik verzorg collega's van advies op dat gebied. En in geval van calamiteiten kijk ik inzicht aan over de toestand van het wettersysteem op dat moment. Nou, stel voor dat we hier de kering troprekken laten wollen. Dan moet je wat keuzes maken ten aanzien van de breedte. We mooi die, en dan begint het wetter naar binnen te stromen. En eerst vult dat systeem van de wettergangen, dat vult zich met wetter.
Maar daar gewoon komt het water zo heeg dat het oer de percelen heen stroomt. En dit is echt een werkelijke reeks die we hier opzetten. Dit is echt een keer meten. Interessante verleden, dus dit kan plak vinden. Wat je hier ziet, dat is de oude beeldik, als ik het goed zeg. En daar zit ik een iepening in. Dat is hier. En daar stroomt natuurlijk water door. Dat is een kanaal of een veert. Dus zo op dit moment meer dan 50 kub per seconde stromen. En dat is een hele vlotte. Ja. Dat kun je samen net dichtzetten. Maar een van de maatregelen tijdens een calamiteit zou wij ze kennen om deze iepening dicht te zetten. Maar daarmee kun je dus bereiken dat de overstroming beperkt wordt tot het noordelijk deel van de oude beeldik. We hoeven niet regelmatig, net specifiek dit soort situaties, maar we hebben wel een vakbekwaamheidsprogramma, waar de mensen in opleid en train wordt. Daardoor scenario gewijs. Bijvoorbeeld een scenario is recent, hebben wij bijvoorbeeld een aanvaring met een tanker. Mijn slachtoffers en een olielekkage. En wat gebeurt er dan? Benny Meinsma en Mark Jorna trainen je het haar naar rampenbestendigheid op een ongeluk met een skip in het water bij Haukersleert. Er is een explosie geweest in de machinekamer van het schip Noorderkroon. 33 opvarenden, waarvan een aantal zijn overboord gesprongen. Wij hebben piketdienst zondagen in de weekend. Ja. Dan ben wij oproepbaar voor calamiteiten en dat soort dingen. Dat kan wezen van een gescheurde mestzak bij een boer tot een ongeluk, auto-ongeluk, scheepsongelukken, van alles. Recreatie, betekent kan ik net betekenen. Officier van dienst water is aanrijdend. Goedenavond, officier van dienst water. Welkom en een goede rit. Goedendag, je had een vraag voor mij? Ja, is er gasolie aan boord? Nou, je hebt net gehoord, ik heb de uitvraag gedaan van wat de lading van het schip is, of er nog personen aan boord zijn. We hebben nog een melding 10.000 liter gasolie aan boord. Dat is voor jou niet. Ja, voor mij belangrijk. 10.000 liter gasolie aan boord. Ja, klopt. Okay. En we hebben er was geen olieuitstroom gemeld? Geen olieuitstroom gemeld. PW2 kon niet constateren of er rook was, maar wist dat niet zeker. Ja. Kijk ik even, officier, politie. Wij schalen op in het politieproces in verband met de 4 overleden mensen. Dus ik heb inmiddels overleg met de OVD recherche, met forensische opsporing, met GGD. De aandacht leidt nou eerst bij de slachtoffers die met zo gauw als mogelijk van het skip af. Veiligheid van de mensen gaat voor, alle die willen er eerst uit halen. Ja. En dan komt het milieu op het tweede plak. Meestal de bendoekers en dat soort dingen. Dus je kan nog net met een boord heen weer varen en schermen uitzetten. Maar eerst maar olie vrijkomen, je hebt er net los. Dus, Voor de wissigheid liet Benny toch olieschermen komen. Kun je olieschermen bestellen nou? Nou, uit voorzorg. Mocht er al olie lekken. Nou, je zou mij kunnen zien als een soort van oefenstaf. Dus alles wat hij bestelt, bestelt hij niet in het echt, maar bestelt hij dan bij mij. Zodat het uiteindelijk ook beoordeeld kan worden, zeg maar. Ja. Maar wat ik wat mooi vind in dat verhaal is dat de mensen echt samen dingen maken. Dan kan ding snel, iedereen hetzelfde doel. En dat vind ik mooi aan dit soort incidenten. Van meesten stonden ergens voor. Het is net stroperig, het gaat snel. De droogte is Arune Simmerek als calamiteit opschaald naar het hoogste niveau. Daarbij wordt dan ook het bestuur belutsen. En op een gegeven moment hebben wij zelfs zitten nadenken van wat gebeurt er nu als dat zo verder gaat. En het IJsselmeerwaterpeil ook nog eens een keer heel erg gaat dalen, naar bijvoorbeeld -30. Op zo'n moment dan komen er ook weer hele andere problemen aan. En dan is het de vraag van wie krijgt nu welk water. En dan kom je op een verdelingsvraagstuk en dat zou je dan met elkaar moeten bespreken. Er liggen dus oude stukken, oude documenten waarin het een en ander staat, maar die zijn eigenlijk niet zo heel erg concreet. Dus het is wel aanleiding om nu eens te kijken met de bril van nu. Van stel nou eens voor dat zich dat had voorgedaan. Hoe waren wij omgegaan met die verdeling van het water? En dat ontbreekt eigenlijk nu een beetje. Dat hebben we ook wel gemerkt. Dus het is ook belangrijk dat je een bestuurlijk afstemmingsorgaan hebt waar je de belangen van de verschillende waterschappen neerlegt en waar je ook afspreekt hoe je omgaat met het doorhakken van knopen als dat nodig is. Maar dat is iets eigenlijk waar we dan nu in de evaluatie ook eens een keer goed naar moeten kijken.
Sjoch, komende tiisdje weer naar het wetterskip, want dan haal je het wc-papier uit het rioolwetter van Ljouwert. Misschien kun je dat papier, dat wc-papier, zelfs weer hergebruiken. En we gaan het lab in, werd het wetterskip dwaan dus met een E. coli zelftest en een DNA-scanner. Voor het vinden van bisten in het wetter.